van politie Rivolino Rodrigo Manuel Eijk. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggedrager, de korpsvlaggedrager, dat is de majoor van politie Stephanie Renveren, een vrouw. Een applaus. Het korpspolitie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Het korpspolitie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het korpspolitie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivolino Rodrigo Manuel Eijk. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggedrager, de korpsvlaggedrager, dat is de majoor van politie Stephanie Renveren, een vrouw. Een applaus. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het korpspolitie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivolino Rodrigo Manuel Eijk. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggedrager, de korpsvlaggedrager, dat is de majoor van politie Stephanie Renveren, een vrouw. Een applaus. Het korpspolitie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Het korpspolitie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Ik kan u vertellen dat de waarnemend korpschef, de vaandels van het korpspolitie Suriname, het Nationaal Leger en het korps penitentiair ambtenarij ceremonieel zal begroeten. En uiteraard ook de eenheden.
Dank u wel, u mag plaatsnemen. Ceremonieel begroeten en de inspectie doen. De opperbevelhebber, haar excellentie Jennifer Geerling-Simons, is vergezeld door haar adjudant, de kapitein Kimberly Pinas. Muziek! Hey, Rabato! Dankjewel, korps penitentiaire ambtenaren. Een applaus alvast, dames en heren. Hier komen ze dan. Politie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie, Nastasia Wendelin Francis. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het korps politie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivolino Rodrigo Manuel Ey. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggendrager, de korpsvlaggendrager, dat is de majoor. Is de inspecteur van politie eerste klasse, Ricky Kromo Cario. Het eerste peloton is onder leiding van een vrouw. De inspecteur van politie derde klasse, Moria Vikrama.
wordt geleid door Melissa Frederik, begeleidingsambtenaar tweede klasse. Een vrouw, een applaus. Tweede peloton van BBS wordt geleid door Patrick Tartoli Kromme, hoofdbewakingsambtenaar.